Mensen, we binnen een dierburg kwijtrekken. Met een soort symboliek wordt de studie Friesk te halfbracht. Binnen de studierichting Europese talen en culturen krijgt het Friesk net het plak en de vakdocenten die het verdienen, vinden de actievierders. En dat mat al, nevens een bestuursovereenkomst van het Riek. Die is in januari dit jaar is hij verroen. En die wordt op het stuit wordt die nijmakken, maar er worden net van die harde afspraken inline dat het in Greens moet en dat het een zelfstandige studie, volslaande studie wezen moet. De rug kan het Friesk net als zelfstandige studie overeind houden, of het Riek moet financieel bijspringen. In Den Haag wordt daar wakkers type verzocht. Wij hebben waanzin met het CDA praat, die stiet wel positief zien over het Friesk, maar die kan net garanderen dat het een volslaande studie bloot. Het PvdA stiet achter u, de SP die het ik goede dingen die voor u en D66 het Kamervragen gesteld. Ook in de provinciale steden bloot het net stil. De FNP en de andere partijen hebben we vragen gesteld aan het college. Het college heeft zijn dat pakken we op. Dus we gaan in Peteer, we gaan in oorlog met de rug, met de universiteit. We praten met Riek, met Halbe Zielstra. En het is even een vraag voor zelfs hoe het nou verder komt. Halbe Zielstra, hij is dan wel een Fries, maar die is net zo tasjettelijk, dus dat moet nog wel gebeuren. Friesk Tweede Kamerlid Lut Jacobi hier ook deelcommercieel, maar zij stier mooi een PvdA-delegatie bij het verkeerde academiegebouw. Net in Greens, maar bij dat van de Frieske Academie in Ljouwert.